komen de andere deelnemers. Daar moet zijn, daar met de slag. Kijk wat, zie op het kant. En in deze klasse, vanwege de tijdsdruk, zijn wij genoodzaakt dit meteen de finale trek te laten zijn. Dus het moet in één keer goed. We gaan kijken of wij een hoge gedrag krijgen op de baan. Want dat is gewoon het belangrijkste. Het gaat niet echt om het gewicht. Zo'n rups, die legt elke keer zijn eigen straatje. En daardoor heeft hij natuurlijk een enorme grip op de baan. Oh, kettingheuvel! Oh, Kettingheuvel! oh, Oh, dat is wel leuk. gewoon de ketting erop.